Dag dames en heren, ben ik weer met het Bob's Vinyl nieuws van deze week. Vorige week was ik er niet, sorry. Ik was een paar dagen ziek, dus ik kon geen filmpje maken. Maar haal ik deze week in. Neem ze die releases van vorige week ook straks gewoon met je door. In ieder geval het belangrijkste. Ik heb pre-order nieuws. Bijvoorbeeld een nieuwe plaat van Ringo Starr. Een echte Amerikanen plaat met medewerking van Larkin Poe, Billy Strings, Alison Krauss. Die heet Look Up. Die kan binnenkort uit. Kun je pre-orderen op mijn site. Andere leuke pre-orders. Reissues van Jean-Michel Jarre. 3 albums. Weer 2 albums van Normaal die eraan zitten te komen. Ben je Normaal fan? Wil je die platen? Reserveer ze echt van tevoren, want de vorige oplages, de vorige releases die uitkwamen, die zijn allemaal al uitverkocht. Die waren vaak op de dag van release al niet meer te bestellen, dus hou daar rekening mee. Komt er een akoestische plaat aan van de King Gizzard and the Lizard Wizard, live in Detroit. Een live plaat van de Rolling Stones, Welcome to the Shepherd's Bush, begin deze eeuw opgenomen. Voor een klein publiek, hartstikke leuke live plaat, dubbelaar. En onder andere ook een nieuwe van Ice Spice. Die kun je allemaal reserveren via mijn site, bobsvinyl.nl, onder het kopje pre-orders. De nieuwe releases. Nieuwe releases begin ik met een hele mooie nieuwe plaat van Beth Hart. Die is weer helemaal terug. You Still Got Me heet die. Van lekker hard rocken naar hele mooie kleine liedjes. Super mooi. Luister bijvoorbeeld eens naar de track Drunk on Valentine of Wonderful World. Heel erg mooi. Met medewerking van onder andere Slash. Beth Hart, You Still Got Me. Hele mooie nieuwe plaat. Dan heb ik hier ook een mooie nieuwe plaat. Van Oscar and the Wolf. Die heet Taste. En er staat onder andere die hit Angel Face op. Hele mooie nieuwe plaat van. Niemand minder dan Oscar and the Wolf. Dit is een mooi tipje. Katie Gavin, What a Relief. Zij was is de zangeres van Muna, de band Muna. En zij heeft soloplaat gemaakt. Het is een beetje folky, Americana, pop, van alles door elkaar. Hele mooie nieuwe plaat. Katie Gavin. Dan gaan we lekker punken met Emil and the Sniffers. Cartoon Darkness heet een heerlijke nieuwe plaat. Met een hele goede hoes. Emil and the Sniffers. Een nieuwe plaat van Halsey, dat is een dubbel LP, The Great Impersonator heet die. Limited Edition White Vinyl, dubbel LP van Halsey. Dan heb ik hier van vorige week 2 mooie releases. Bijvoorbeeld Letter Days van Blauwtzoen. Mooie nieuwe plaat van Blauwtzoen. En ik heb hier Rag & Bone Man, What Do You Believe In? Een nieuwe plaat van Rag & Bone Man. Lekker veel soul zit hier in nieuwe plaat van Rag & Bone Man. Die is in verschillende versies verkrijgbaar. Een dubbel LP, een gewone LP, een kleurtje, van alles. Kun je kiezen. Staan allemaal op mijn website. Via de link onder deze video, nu staan er 2 linkjes, want het gaat over 2 weken, kom je op mijn website met alle releases van deze week en dus vorige week. Een mooi EP'tje van Wende op een 10-inch vrijplaats van Wende Snijders. Dan is hier eindelijk ook, deze bak staat eigenlijk iets te vol. Even een beetje aanschuiven. Dan is hier eindelijk de nieuwe plaat van Eminem, Death of Slim Shady. Die is al een tijdje uit op de streaming. Ook op CD was die overkrijgbaar, maar nu dus ook op dubbel LP. Eminem, The Death of Slim Shady. Een gloednieuwe plaat van de Pixies, dat is altijd lekker. Met onder andere het geweldige nummer, de albumopener Primrose, luister die eens. Of You're So Impatient, lekker punky. Hele lekker plaat van de Pixies. En die heet The Night the Zombies Came. Spannend. Laura Marling is weer terug met Patterns in Repeat. Laura Marling schreef haar vorige plaat Songs for Alexandra voor een denkbeeldige dochter. Ze had dus toen nog geen dochter, maar ze schreef een album voor een denkbeeldige dochter. En nu heeft ze een dochter en haar nieuwe plaat gaat dus over haar dochter. Hartstikke leuk, maar het is een hele mooie plaat. Fat Freddy's Drop heeft weer een nieuwe plaat gedropt en die heet Slow Mo. Fat Freddy's Drop, dubbel LP. Het betere progwerk Power Nerd van Devin Townsend. Devin Townsend, nieuwe plaat. Cool. Tears for Fears, Songs for a Nervous Planet. Dit is een live plaat van Tears for Fears met een paar nieuwe tracks ook erop.
4 nieuwe songs. Dat zijn denk ik dan gewoon studio songs. Staat er niet bij, maar neem aan vooral. Het is 4 songs voor Nervous Planet. Al een tijdje best stil rond deze band, maar ze zijn helemaal terug. Best stil, sorry. Sorry. Hun nieuwe plaat, best stil. Dubbel LP, hele mooie liedje staat erop. Emily and Her Penthouse in the Sky was voor mij een hoogtepuntje. Mooie nieuwe plaat. Met het M-teken als titel. Best stil. Lekker rocken met Jerry Cantrell van Alice in Chains. Die heeft een nieuwe soloplaat gemaakt. En niet met de minste namen. Robert Trujillo van Metallica speelt de bas. En Duff McKagan van Guns N' Roses die doet ook mee. En ja, het is een geweldige lekkere rockplaat. Dubbel AP. Met 9 bonus tracks die alleen op vinyl verkrijgbaar zijn. Nou, wat wil je nog meer? Top! Jerry Cantrell. Dan eindelijk ook binnen, die is ook al een keer of 3 uitgesteld. I'm Not Broken, een nieuwe live plaat van Melissa Etheridge. Met al haar hits, neem ik zo aan. Ja, Like the Way I Do staat erop. Bring Me Some Water, Into the Dark. Mooi. Melissa Etheridge. Heerlijke Nederlandse punkband. Er is hoop is de nieuwe plaat van Hang Youth. Hang Youth. Meer Nederlandstalig, maar dan net iets anders. Een nieuwe plaat van Maan. Die heet Eclipse. Maan. Weer totaal anders, ook Nederlandstalig. Roos Rehbergen, zij is van Roast Beef. En zij heeft een nieuwe soloplaat, kunnen we zeggen. Met het Sun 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 Orchestra. Heel erg mooi. Hele mooie orchestrale versies. Heel mooi. Dan gaan we weer wat heaviers doen. We hebben hier een nieuwe God Dethroned, Judas Paradox. God Dethroned. En ook een nieuwe plaat van Swallow the Sun Shining. Shining heet die. Swallow the Sun. Heb ik nog meer nieuws? Ja, ik heb Hi-Viz binnen, Guided Tour. Ik heb een nieuwe Doja Cat, die is ook van vorige week, dubbel LP. En eigenlijk nog veel meer, maar kijk daar maar voor eens op mijn website. Linkje onder deze video. De reissues begin ik met een mooie box van ABBA, de singles. The First 50 Years. Ik ben benieuwd wanneer dan de tweede 50 Years uitkomen. Zal nog even duren. Nieuw Expanded Edition, 4 LP, zwart vinyl met een boek. Dus alle singles van ABBA van 1972 tot 2022. Ook van hun laatste album staan de singles er dus op. Mooi boxje, ABBA. Must have voor de fans, lijkt me zo. Dan een hele mooie heruitgave van Queen 1. Dit is niet zomaar een heruitgave, die is niet geremasterd, maar die is helemaal geremixed zelfs. Een hele nieuwe mix van het debuutalbum van Queen. Hier is ook een box van. Die heb ik nog niet binnen. Mocht je die willen, reserveer hem even via mijn site. Of stuur mij even een berichtje als je die wil. Dan zorg ik dat er eentje voor jou apart gelegd wordt. Queen 1. Mooi. Dan ook een remix. Geremixed door Dweezil Zappa. Van de originele analoge tapes. Machine Head van Deep Purple. Een hard rock classic met onder andere Highway Star. En Smoke on the Water, en When a Blind Man Cries, en Space Truckin' Classic. Een 20th Anniversary Edition van Green Day's American Idiot. En die is op een mooie rood-zwart splatter-achtige vinyl. Heel erg mooi. No Parley van Paul Young. Een jaren 80 klassieker kunnen we wel zeggen. En dit is een expanded edition, want daar zit een bonus LP bij. Dus het is een 2 LP met allemaal 12-inch mixes, demo's, live tracks en niet eerder uitgebracht werk van Paul Young. Cool. De kast, niets te verliezen, inclusief live versie van Inijedij. Zeker, daar is hij. Dubbel LP dus van De Kast met die grote hit daarop. Chris de Burgh, 50 Years of Music. Hij viert zijn 50-jarig jubileum met een verzamelaar. Dit is een 3 LP. En er staan ook een aantal nieuwe tracks op. Dus het beste van Chris de Burgh en nieuwe tracks. Frank Boeien en Wout Pennings. Die hebben
Eind jaren 70, als ik me niet vergis. Ja, 1979. Samen een plaat gemaakt. Dus het is voor Frank Boeien met zijn Frank Boeien groep verder ging. Maar dit is zeg maar zijn debuut. Frank Boeien en Wout Pennings. De Velvet Underground. Even kijken. Dit is een Rocktober uitgave. Loaded alternate version. Early versions, demos en alternate mixes van dit iconische album. The Velvet Underground. Loaded. En het is vast ook op een kleurtje. Crystal Clear Vinyl. Dan een 10th Anniversary Edition van Jason Mraz. Zijn album Yes. Dit is ook extended met een bonus LP met live tracks. Eindelijk binnen. Deze stond volgens mij al voor september aangekondigd. Maar was vertraagd. Maar hij is er. Peter Pan Speedrock Lucky Bastards. Peter Pan Speedrock. Een geweldige band, best wel groot in Amerika. Hier doen ze vrij weinig, maar ze maken wel geweldige muziek. De band Tonic en hun album Sugar is voor het eerst op vinyl verkrijgbaar. Ja, classic. All Saints, hun titeloze album met allemaal hits. Booty Call, Never Ever, Under the Bridge, Lady Marmalade. Nou, noem ze maar op. Die is nu op green vinyl verkrijgbaar. Een mooie half-speed mastered uitgave van Making Movies van Dire Straits. Gemasterd in Abbey Road. Dire Straits. Een 12-inch single van Careless Whisper van George Michael. Op Ruby Marbled Vinyl met allemaal extra mixes en een instrumentale versie. La Folie van de Stranglers. Met onder andere Golden Brown natuurlijk erop. Op roze vinyl. Stranglers. The Greatest Hits van Train. Verzameld op twee LP's. Met natuurlijk Drops of Jupiter. En Hey Soul Sister. Een hele mooie nieuwe uitgave van Jackson Browne's For Everyman. Hele mooie plaat. In een mooie die-cut sleeve. Met onder andere het origineel van Take It Easy van de Eagles, want die is geschreven door Jackson Browne en het origineel staat hierop. Veel mooier als je het mij vraagt, maar dat is mijn mening. The Pogues, 40th Anniversary Edition, hun classic album Red Roses For Me. Van The Pogues. En dan is er een serie over Dolly Parton bezig op NPO 1 met Ilse de Lange en Frank Evenblij. En de vraag naar Dolly Parton platen is natuurlijk meteen gestegen. Ik heb er weer wat binnen. Het beste van Dolly Parton, Jolene en Coat of Many Colors. Allemaal classics. Dat was hier voor deze week, mensen. Ik zie jullie graag in deze winkel in Aderiksel of op bobsvinyl.nl. Over bobsvinyl.nl gesproken, die krijgt binnenkort krijgt onze website een mooie facelift. Kan zijn dat je daar wat van merkt. Begin november zal onze site 1 à 2 dagen wat moeilijker bereikbaar zijn. Maar dat is allemaal voor een goed doel, want hij wordt een stuk beter. Een stuk mooier, onze nieuwe website bobsvinyl.nl. Komt er dus aan. Vooralsnog natuurlijk gewoon bereikbaar. Tot volgende week dan maar weer. Doei!